ik ben niet echt een ochtendmens dat ik in één keer helemaal fit ben. Hij kookt niet, hij was niet, hij doet geen boodschappen, hij doet helemaal niks. Ik doe gewoon andere dingen eigenlijk. Ik vind het heel moeilijk om een cadeau voor mijn man te bedenken. Maar ik doe het wel, dus ik heb een vuurkorf gegeven, een vuurtafel gegeven. Ja, ze heeft wel zijn zwembroek gegeven, dat was echt een flut. Dat was niks, dus dat gebruik ik hem om te schilderen of zo, ja, of iets voor. Nee, hij houdt niet van doekadoos, ik wel. Maar hij niet, nee. Maar je geeft ze wel soms? Ja. En waar hoop je dan op? Dat hij met mij iets gaat doen. En is het dan een cadeau voor hem? Of nee. Een beetje cadeau voor jezelf? Ja. En als je iets krijgt en je niet zo leuk vindt, zeg je dan dat je niet leuk vindt? Ja, eigenlijk wel. Ja, dat zeg ik wel subtieler, maar dan komt hij toch wel aan, ja. En wat geef je dan? Nou, ik heb wel een restauranttrip naar Vuurtoren Eiland gegeven met de boot. Ik vond dat wel heel leuk. Heel mooi origineel cadeau van de vuurtoren. Wat? Toch? Ik hoop dat je het leuk vond. Ja, dat was toch leuk? Tijdens het eten was je vooral aan het zoeken naar de nooduitgang. Nou ja, maar ik hoop dat je het leuk vond. En je wil altijd het zelf in de hand hebben wanneer je komt niet, en wanneer je gaat. Ja, je kan niet weggaan wanneer je wil. Dat was wel. En als je met de boot naar een eiland gaat en daarna ga je met de boot weer weg, kan je niet zelf beslissen wanneer je weggaat, dan wordt hij heel onrustig. Ja.